Sabaku, one day chong chong, one day Fusabaku, one day chong chong. We, evi ben suku, mai no fen bunti de, no so smasuku yanga trobi, horis revi, no gospang, bika eva no tamara, no so tratamara, ma one day sakong, pe bung sa wakamiti yutu. En ook toe wanneer sa kong pe den di sa ben dui hogri sa fenden paimang. Bika no vergiti na wanneer sabaku, wanneer chonchong. Ja, goedemiddag volgers.
Goedemiddag. Alles goed met jullie? Ik hoop dat ik op zo'n mooi weekend. Ja, groeten iedereen. Groeten volgers van het buitenland, Amsterdam, Rotterdam. Stranamang, wie Stranang. We zijn allemaal Surinamers bij elkaar. Ai, ik ben op een continent, maar ja, agerstaki de volgers zijn op geduld. Maar we proberen voor even voor mensen, even als hier even goed is. Ja. Ja. Dus volgers, vrijdag 3 uur. Mina poteta mi page tak mi bokon tide, want eigenlijk mi bokon zonde, maar ik heb het zo druk. Ik heb het druk. Ik heb mina hosselman toe. En alles is verhoogd. Alles aan kondiri. Soft kondiri. Brede kondiri. Schuurpapier kondiri. Lasdraad kondiri. Udu kondiri. Alles is duur aan het worden. Dus ik wil komen trangen. Ja toch? En alaman sa sap mi eroko moro tranga. En nabi froko. Anders bino manyang, bino madringi. Maar sowieso weet ik no, mi moest continue. Want aantal zijn heb sa. Er gebeuren een aantal dingen. Wat maar actie heeft moet reageren. Tapasan voor Adin. Ja toch? Staat in beschuldiging. Jerena. Volgens de man zei app me actie me. En mi obia. Sami kan taki wang. If you do an sani. Lek ala strana man. En je kan play onschuldige want je na DNA. Of je na minister. Of je na president. Je moest maar tek afverantwoord toe dat hij. If na sroto yo sroto. If na pai yo pai. If na buta yo pai. If na tak dienst yo do. If na strati yo sibi. If na gebouw yo wasi. Lek alasra na man. Dat im go butu toe. Ja toch? Want if nou op chimang. Dat tori. Kare be sroto de man ba kare you dat mopo de kombaka da sangwa DNA dus mita ki yereno le alastrana man awaloma aksi mita ya mama bede VP mita yereno ama bede VP if amana bede VP of ama bede handlanger voor tumang interesseert mij niet. Wat me interesseert is, if you do een feit, na money voor de strana man say roko so tranga say pay de belasting, dat you must go to. Dat if na butu yo pay, lek van bij smokkel, mi srota en mi pay mi butu, dat you must do it too. Dat na alibi eenmaal ba. Dus, volgers, de man say app me. Uyere sametaki. Je mag de mi omo, je mag de mi tante, je mag de mi neef. Interesseert me toch niets. If je doet een feit, im sroto. Dat is ook ba. Mensen, de laatste tijd. Jongens, zijn heeft saira. Ai. Is dat zo nog maar begrijp? Tak bepaalde of de man, de lichtpaars man. Dat we liep de man ta posities voor frustreren we aan ta sani. Dus, me luku ka luke kong, luku go, luku kong, te kwan sturus dong, praxer van de mans kan de ete. Das massa e vernietig, tak tide upotis mai pina, dat de mij liep de man dat de functie. De mij tang, ete in een systeem voor Red Suriname. Komt dat het trafasiera. De man die in een systeem was setting. Maar de massa moest setting. Kan je ook app me era? Kan je ook app me? Vader man zou vernietig.
Zwitserenang, Wisserenang. De man die positie ete. De man beslis ete sa. Dat wat trakgroep e bari red Suriname was ete. Ere no. Samshi president traag ere. Of na BVD opdracht uitdraai zo ete. Isabi toch Chotkan, mevrouw Matura, ana Matura minister, wanfu even van haven, luchthaven, aan het Ferrari. Alle de man dat die positie, de man zijn nyan dringen. Jere no, mi takik ba, de mo bigi taki. En elkaar, en mensen met lukwa zijn jaren, dus na wasa me check ja even. Want agesta ka systeem en mensen kunnen me volgen of we jaren me no. Alsjeblieft kan iemand mij zeggen omdat deze regering nog onzeker. Oké, ik zie dat ze me kunnen volgen. Oké, ja mensen. Dus wat we moeten weten, agesta nou aan legpaarse NDP nangawang isabi toch niet eens red Suriname mine sapsana a regeren dis etera. Dus maar ja lek mi fami gwa surpas me shiwa red Suriname mandape nangawang niet red Suriname mandape maar me kona tapu etera surpas red Suriname nangawang niet red Suriname asem rommel uitdraaigo morofara. Maar goed mensen, if de man was setting, na de man red Suriname, dan go zo door. Jonge mensen, volgers, Wisserenang. Minore lang atide. Minore lang. Ja, want er is veel. Snap me? If you know hustle, you know man tanken. Want we volle tank na. I give me na 600 SRD. Volle tank. 600 SRD. Dus in minaroko uno yang. Dus uno klagen. Ugo roko fuluku fauka sol gup chere. Ano leuk. Go krinjari lek fame go krinjari. Ja toch? Me krinjari. Alasa me do. Me was auto. Me poets auto. Ja, ik doe van alles en een beetje voor survive. Want nu na survive. Mensen, de laatste dagen wat toen samen volgen. Me volg was af Nikeri. Want dame, wacht even, want is dat mijn sabde ning. Van Sanis ding. Saïsta Abdul. Ja. Nieuwe directeur Medisch Centrum Nikeri. Oh. Ay boy, my God. Jongen, dan go onderzoek. Is dat ook binnen? Taksa zomaar toch? Mi onderzoek. Voor mij een dame jongen, no? Jonge kader. De leider van het Mungra Medisch Centrum Nikeri is vrijdagmorgen overgedragen. Sorry. Collega Reshma Kulip Singh, Sanasanis dan. Maar geval de dragen, no? Vrijdagmorgen. Oh, dan vorige week. Oh, daarom. Jongen, vanaf Satra Manting. Ruzie en Diana op dit moment. Etnel, oh Jezus. Breaking news! Dat bedoel ik, dat maakt toch. Breaking news. Maar goed. Kom je hoor, mina misani. Want mij zijn ja breaking news, Jimmy. Ja. Dan vanaf Satra Manting. Is dat ook maar een aantal pagina. Ja, ik heb een aantal pagina's waar ik me bezig is. Dat me lees het toch. Jongen, de klees maar uit. Dus ik dacht, nou, dat was aan het klop. Alles wat ik bericht me kiezen. Ja, het is geregeld. Sponsor van de VAP. Sponsor van dat. Ze heeft geen kader gegeten. Ze weet niet eens over ziekenhuis. De zitting komt. Ja, nou, if de zitting of de no zitting. Maar volgens mij Adama, gewoon CV. Want Boro, dan kan access maar CV.
Ano engaram ya. Mi pakira. Maar mi pakira zijn onderzoek in Nikeri. Ja toch? Maar wat toen maar dat toe. En blijkbaar, van mij Adamo voor die 28.000 no? Of 28.000. Ja, 28.000 als maar verdien. Saïsta Abdul. Mevrouw Abdul. Ik wil wel weten van je voortgangers om en de verdien. Maar ik wil ook weten, al die contracten die getekend zijn, mevrouw Abdul, voordat ik jou ga bespreken, kan je het even op ergens deponeren of laten vallen. Want je bent nu daar, je bent jong, en moet tegen. En met takken toe NDP'ers. Ja, de paarse. Met takken de, ano lichtpaars era. Met takken de donkerpaars. Met takken lichtpaars man. Met takken donkerpaars. De donkerpaars tak de man funu. De man funu, Roy. Nanko. De man be pa de stref moro voer. En de man go voer era. Want alle de sansa bouw. En hem luku if ik kan informeren. Want om een schuld libi. Voor de lichtpaars man. Ja toch? Want want de directeur sabe tro minister. Elias no? Of ja Elias. Miere tak een bedrijf, een eigenaar van bedrijf. Dus hier nou, mevrouw Abdul, je bent daar, toch? Maar je mag één ding weten hoor. Zijn je eigen mensen van de VAP, duidelijk, die jou gaan zagen. Ja? Dus ga een goede job doen. Bewijs de jonge kader dat je het beter kan. Maar ga niet te ver zoeken hoor. Je kan het dichtbij zoeken. Bij de mensen om je heen. Ja toch? Maar ik heb een verzoek. Wil je alsjeblieft naar de PG een brief sturen. Met al die bedragen die je moet betalen. Aan een paar ondernemers daar. Want I know them. Ja toch? En die VAP'ers die je zagen daar. Want je eigen mensen, want ik heb met die paarse, die echte paarse. Ze hebben geen probleem met je hoor. Die pakiras van me. Een aantal hebben geen probleem met je hoor. Dus ga niet bij de NDP'ers zoeken. Ga die ergens anders zoeken. Ja? Zoek het in je eigen gelederen. Want jouw eigen mensen, die zogenaamd Red Suriname schreeuwen in die keri. Ja toch? Want het gaat om belangen van een paar mensen. En ze proberen die lichtpaarse weer te helpen hoor. Dan heb ik het gezegd hoor. Mevrouw Saïsta no, Abdul no. Ja? Mevrouw Saïsta Abdul. Ik weet niet als je naar me volgt hoor. Maar waarom moet je me volgen hoor? Ik heb je onderzocht. En al die mensen die je willen uitkleden. Zijn je eigen mensen. Diezelfde manieren. Toen NDP was. Is dat op de NDP kon 2010 na zijn manier. Je hebt het ook in de ABAP. Je hebt het ook in de NPS. En ik zie dat jullie Suriname moeten redden. Kan jullie Suriname redden hoor. En hou je bezig met het redden van de arme mensen. Want al die kapitalisten ook in Nikeri. Ga je proberen ook te manipuleren. Want die VAP'ers die daar zijn, een aantal. Ja toch? Een aantal van ze. Die met die lichtpaarse werken. Want ik heb een hele lijst opgemaakt hoor. Die pakiras van me. De man tak alsjeblieft hoor. Dat de lichtpaarsman die bezig naar de VAP'ers. Zogenaamd de man ook aan abod. Ja, minister is nou. Een president heeft beslist dat. Maar goed. Maar je mag ook één ding weten mevrouw. Saïsta Abdul. Als ik ook iets van je hoor, ga ik het ook zeggen hoor. Als je gaat stelen, ga ik het ook zeggen. Je mag dat ook weten van me. Ja? En als je ook mede, zogenaamde, weten van die bedrijven als die vorige directeur die minister was geworden. Ja toch? Dus begin al die bouwdingen van de vorige en van deze directeur te onderzoeken. Ja?
En al die personeel die daar gedupeerd worden, onder een bepaalde schaal, geef ze een beetje verhoging, no? Want dat per chauffeur zei ook al heerde, ne kies money, was maar zij koppelij NDPR, licht NDPR, de man be kies more money. Want de teka kruis voor zegen de. Dus begin die paarse en die niet paarse, een beetje te zegenen met wat geld. Ja? Want hij doet een boon job. Dus probeer alvast dat te doen van me hoor. Dan heb je iets geweldigs gedaan. En je moet oppassen met die VAP'ers van je. Want voor mij moet ik kading licht orange. Lichte orange toch? Ja? Licht van mij op licht paars. Toch? Dan van mij op licht rood no? Of licht... Hé jongen. Maar is op Samina maar begrijpen. Ote wat tapu jongen. Alla we partij die zie. Ote wat gwa wisranang. Ote wat fetja volk. Hoe kan tegen me? Hoe kan tegen me? Wie kan me vertellen? Huh? Meneer Nankusi, is er ook een onderzoek om te weten wie het heeft uitgelegd? Sana. Maar goed, wat heb ik uitgelegd, broeder? Humphrey, no? Humphreys, wat bedoel je, alsjeblieft? Aha. Dus mensen, VAP'ers, hoe leren af? Wat een lichtpaars. De kapitalisten. Toch? Wat aan de voeren. Misschien denkbaar in VAP. Misschien denkbaar. Want alle de man, ik kon dat pe braka. De kon dat pe braka. Jee. Ze gaan daar weer komen om te manipuleren. Ze gaan daar weer komen om die armen armer te maken. Dat naar Hertori. Ja? Dus mevrouw Shaista Abdul, doe je job. En doe een goede job in die keri. Maar als u ook gaat stelen, dan ben ik de eerste. En als u mensen gaat duperen, toch? Net als dadelijk waar ik over ga hebben. Ja toch? Minister van HI. Toch? Dupeer je geen mensen hoor. Anders ga je mensen uit het partij en mensen gaan niet van je houden hoor. Dus probeer zoveel mogelijk je werk goed te doen. Dan hoeft Nankusing of Newara niet over je te praten. Ja? Dus al die dieven daar weghalen. En laat alles onderzoeken daar. Alles. Vanaf Elias en deze directeur of minister van alles onderzoeken van de komende 10 jaar. Ja? Alle de RVC's en maar bij potti onderzoeken. Onderzoeken en een PG. Wat tanga no PG no magim anto tapwa anta sani. Ja toch? Wat miskrip over een mantra. Ja toch? En tanga no minamakis antwoord ete. Tanga no mensen. Maar we schrotten man. Maar goed. Mino bespreken PG. Mino bespreken PG. Maar PG doe je roko era. Isabi doe je roko. En doe je roko boom. Want agestaki. Want poti man terescrif gwa PG. En het lukt dus volgens mij. Maar we maken wat van een beweging. Toch? Dan gaan we voor VV doen zo sma. Dan kan de PG, kan de volgens een beweging. Mip schrijven. Want misschien tak en mijn schrift dan een beweging. Staan heb sa. Er gebeurt niets. Ja, ik krijg je schrijven terug. Ja toch, ik krijg niets terug. Maar goed. Is des PG? Jonge mensen. Ah joh, sarep sa. Isap wandep, isap alasema pakira. Wadalak yo yere baka. Tax my game sani. Ja. Ja toch? Sef sana tapha iyo. Wat gebeurt er daar? Hey, dus jere no. De man ningere jongen, zij roko
tap de ministerie, jong. De man sa denkt dat de man tro gado tap a ministerie, jong. Dat is zoals een vrouwendag of vrouwen aanraken dag. No, me kan als een vrouw raak aanraken dag. Dan want de pakira mi tegi mi want usani. Sana vast san voor de vrouw, jong. Uno maar liep de vrouw met rust. Na mocho ulap mocho zo. Na nai uwa nai de vrouw, jong. Huh? U denkt dat alle vrouw wan positie dan nayo? U saka uno? Hai! Wan man dape mera man een veiligheidsman. De veiligheidsman en wan beslis die minister. De minister hij poert toesma pota oso. Omdat de veiligheidsman een veiligheidsman trouw minister nou. Mensen, volgers, wist er na? Wat veiligheidsman trouw minister na HI. Dat is mijn lei. Dan kan we informeren. Want volgens mij, atore dori, min op dat kan tori kiri, min op kades man ngete. Maar mi set mi tegi den, dan miere tak agua, fade kare, mi kiswap chi info, MP no, want MP moest behandelen zaak. Want skoutu takino, angwa MP, a hei tumsi ki skoutu. Skoutu tak no teken. Ano teka sak, omdat dat sak dis nagi MP. Maar sak, dus omdat die afrono aan donan amang. Dan miere ebberig de, geluid de, en mi aben ba, zonder des masabi tak mi aben, so valak met de gono. Mi aben ba, maar me luko, sa minister odo, sa MP odo, sa PG odo, na vrouwenorganisatie odo, tak na nai uwan nai de vrouw op de ministerie. Want de vrouw moest toeken, dat de vrouw kon stripje jo, de nai voor de kieswa positie. Sorry heren mensen, het is niet van 18-jarige hoor. Maar ik moet het zo een keer zeggen. Aan die sikkelingen als mantra, en dingen gaan je doofpatten. Dingen gaan je doofpatten. Want ze no mag taki. Mensen moeten beschermd worden, omdat mensen een bepaalde rang hebben. We zieken na kondra jaso. We lauw. Nou een seksziekte de ma abi. De minister op poerde toesmapota. Oso. Omdat afentak amandis amandati. You saka minister. Na saka ideso. I wis wasilek minister. Mitageng ba. Niets nutter. Play wallo. Tak ego check sana winkri. Je weet niets. Je weet niets. Je kent het ministerie niet. Je moet alleen, boy. Kan je, weer nou, de artikelen zijn bij voor de minister toch. Daarom op een beweging nodig. Wist er nou uit een beweging. Want je ziet dat de nieuwe arki nan kusito. Want me kan een bewijs. Met takang bewijs. Dadelijk atodisi of wat doofpot, want tupot is matching. En desma stuka, desma do de roko me yari dape, dat tide yo puras mana HI. Dat scheelt het niet als die persoon van NDP is, als die persoon van VAP is, als ma do roko boom, ja of nee. Zij de purasma, ino man geef een duidelijk antwoord. Dat je wist was hij toch, like minister. Je wist was hij. Shaka Demas, man. Shaka Demas, minister. Schaam je dood toch, minister. Je moet jou doodschamen, man. Je moet je doodschamen. Je geeft de president schande. Je moet de vrouwen beschermen. Je moet de vrouwen koesteren. Om naar Natolia te kijken. Sorry, hè.
Im shakelijk minister, man. Huh? In shakademus, man. Ja, dat je porto omasma. Dat je dag vrouwendag, dit dag. Alleen maar verhalen. Wie wordt beschermd hier? De mannen zijn vast vrouw. Top ministerie. A bella mooi, hè. Je seki bella mooi. Na haras. Ja, na haras. Hoe doe ik me nou? Me lelijk toch? Mijn vrouw zoek je toch? Me lelijk. Vrouw is zoek me. Ja hoor. Ik ben zoek vrouw zo. Maar zei dat we zoek vrouw op het ministerie. Na roko je go. Na ministerie bevelen. Zij hebben mooi na HI. Zij hebben mooi na de stroko man. Huh? Yera no. Kada minister otak tralala. Wat u bewa man to ama. Tralala. Da sadi zo taki. Trululu. Minister HI. Wat ga je zeggen? Trululu. Want hij was hoofdpresident. Tralala. Gestolen. Tralala. Geld genomen. Tralala. Wat ga je zeggen? Trululu. Oh, veiligheid man, jaag mensen weg. Trololo. Veiligheid man, kom maar zeggen. Ze praat hoor. Ze is van NDP hoor. Maar ze doet de werk goed. Trololo. You shakademas. Schaam je dood, man, minister. Schaam je dood. Schaam je dood, man. Ai, boy, jongen. Dus wat, ben je wat terug aan komen, man? Voorzichtig. Kan ik zien naar 18, 17-jarige arkie toe. Want ik heb het niet in de gaten. Ja? Ja, no. De man op de minister. If een vrouw na you. If een vrouw chode you. Een vrouw go na you. Onthoud dat hij. Een vrouw na maestro. Maar van vrouw no wani. Uno lul de vrouw. Un libi de vrouw. Ik ga je positie geven hoor. Maar je weet toch. Wat ook een mantra toch. En van vrouw gangen go stribi. Na vrouw zaak. Maar van vrouw no wani. Dat je begint pesta vrouw. Want je begint te player naar een spanna. Voor fucka vrouw op. Ja toch? Ja toch? Een bepaalde vrouw. Omdat dat is maar probleem na osso. De abdina osso. Dat je go strippen aan de man toe. Huh? Want hem survive. Maar om wie? Om wie? Unulek manegre say make misbruik voor positie. Ja toch? Manegre say want to alasani voor bereik. Huh? Dat tide wat dan zo wiswasi. Minister HI. Betrefi komunde yagamangwera. Betrefi komunde. Ja toch, want mi konda pe inobede. Yere mi yere beda mungo. E play een van karasani. Mevrouw controleur no. Dat je gewoon leesles voor. Je sap onvouw onderneming de. Ik denk dat scoren zij bij op licht wat toe studenten op. Want niemand praat erover. Over de geweldige universiteit. Is het al uitgeschreven? Mag je een dienst hebben, minister? Ja, deze president laat ook te veel toe. President, wat corruptie werd de? De minister gaat registreren om een gronde abikba. Om een osso de abikba minister. Hoe gaat registreren aan notarisba. President, a invulling ba. A corruptiewet go in ba. De commissie installeert ba. Want dit soort dingen ga je hebben. De soort zand die je kiezen. Want allemaal denkt dat de man kan play de poku en kan dansen. De man maakt misbruik voor de functie. Toch? A potip chino sabi. Ja toch? No is maar radeloos. Je kan eens maar breden. Je doet precies lekker. Hey jong. Volgens mij ben je van de lichtpaarse, hè, minister. Want je nou lukurat Suriname, hè.
Mek mi tegi wat magba. Mi tegi tak a minister disi ano lukret Suriname. A luku legpaars. U kan go trekken na. U kan go luku. Volgens mij a minister dis na legpaars era. Want als sansa me shi say do tapa ministerie Juna legpaars. Ja, want als je de vrouwen niet kan beschermen en je wil een manspersoon beschermen, dan ben je wisi-wasi hoor. Van de kara asansa dina busi, ja want foru no, wisi-wasi no of wisi no. Voor mij, een van die keppen daar no, wisi no of wisi. Ik ga van nou bus foru, ja. Dus minister, ik weet niet van wie je daar zit, maar mijn gevoel, als hij zei chami, use don dape, gide lichtpaars man. Ja? En you want play karansa. Nee, is geen poëzie man. Poëzie, namoro netjes mevrouw. Mevrouw wie? Dalu. Mevrouw Dalu. Poëzie. No man, ik heb ook poëzie zo. Die zijn niet zo hoor. En ik heb ook een hondje Donna. Dat dagus mino deso. En ik heb ook een hondje Snoopy. Nou, dat dagus mino deso. Maar beetje erg. Dat is erger. Maar goed. Dan keer dat ik me beleden. De wanchami gwa groentafra. Minister. HI. Shame. Je geeft Red Suriname schande. Huh? Je geeft Red Suriname schande. Wat is het? Yo poreng. Yo poreng. Brip me. Yo poreng, minister. Yo poreng, wisi. Klap. Ai, Sandra van. Ai, ma Sandra. Mooi ma. Wisi. Isaba voor wisi, minister. Dierentuin, Abi. Ga een beetje wandelen. Dierentuin, minister. Dan vraag je aan die meneer beheerder. Waar is het wisi? Toch? Dat kan de juist doen dat je bezit. Dat tekwan sturu dat is dom. Ja? Dat luku if na true na wisi. Ja, minister? Dus jere na minister. Desman say puru toch? Hoor dan zo. Mi hoop dat PG. Mi hoop dat MP. Doe rokobum. Want dat ben al begin. Dat mijn actie president. Dat een minister view. Na sa de bezig. Ja? Minister. You egi. Dat mensen met je want to ma via pita. Pelgo vera disi. Echt. Want ik heb je nooit gezien op het veld bijna. Never nooit niet. Mina si tapa veld. Want allemaal mi vallen bijna tapa veld. Ja? Misab de meeste werkers tapa veld misabi. Mevrouw. Begin nu kleinkinderen te beschermen. Want alle de vrouwen zijn sukuroko. In voorzichtig. Voor mij tjade wat dat trago sil. Want zeggen of je tjawan na wan laser. De las de na de maningere. Want ze zijn niet makkelijk hoor. Niet allemaal. Allemaal nengere. Maar de meeste die misbruik willen maken van hun positie. En ze denken dat ze mooi zijn. Toch? Dat de man wil go en make misbruik voor de umas madisi. Is dat toch? Daarom met Taigunu. Maningere utap na de mocho. Utap na de mocho sanfun yo. If een vrouw was tribanga yo. Brip me afro is sorry. Is dat make mooi change toch? Ja? Dat dan vrouw dat one you. Maar je ziet ook een vrouw strak. Dag meneer, hoe gaat het met u? Alles goed met u? Nogo klets. Nogo klets. Ano of you? Ano you sani? Nou een man sani. En wist nou een NV limited. Libi sani. Make us maar bepaald maar wan nai. Jere? U libi de vrouw soort man de wan nai. Want uno, wabu vrouw na oso, like me. Maar ik doe mijn dingen toch? Ik ben eerlijk zo era. Dat kan sap toe. Maar if de vrouw van mij lastig. Ja, dan.
mag je een keertje buiten een beetje gymnastiek doen. Weet je? En ik doe gymnastiek. Ik ren. Ik sta daar met lona aan ding. Ja? Maar van vrouw wanneer? Dan je play gymnastiek. Je gaat dans lambada naar hen. Ja? Dan mag je een beetje lambada. Maar je gaat doen als maar. Dat keren nou kom je juki juk. Kom je lambado. En nou lukt. En als ik lambado, dan ga ik je positie geven. Je gaat onderdirecteur worden. Je gaat sales manager worden. Oh, jij wacht hoor. Jij gaat hoofd worden. Maar je moet 3 keer met me gaan. Hoe lagi beest doen, no? Hoe lagi sa hasa? Ja? Una lagi sa hasa toch? Ja toch? Lagi sa hasa. Lagi sa hasa. Nee, je weet toch schat. Je weet, positie is duur toch? Je gaat naar schaal 20 of schaal 17. Maar je weet toch schat. Je bent een poppetje van me. Ja. Ja, nog niet. Ja? Ik ga een beetje chupa chup. Weet je? Je kan die lollipop toch? Chupa chup toch? Ja toch, poppetje? Hey. Hoe tap na nga de sana chong. Maar wat ik zo erg vind. Dat kwam een vrouwelijke minister van HI. En beschermen man. Dat ben we taki. Frequentiepolygonen. Frequentiepolygonen. Wat zijn nee klopt toch? Volgens? Hoeveel aan? Wat zijn nee klopt? Wat vrouwelijke minister. Nog kan ta. Hey boy son. De vrouw mafia doe je nog veel meer. Maar red Suriname. Ik is zo schengere. Matilda. Je geeft alleen maar schande hoor, minister Matilda. Ja, je geeft alleen maar schande. Mensen, share jullie deze live. Ai, ik ga niet, ik ben niet aan lang, maar ik ga roken, ik ga houden. We zitten een mooi zandappe. Weekend mogen jullie daar komen. Beetje chillen met me. Een beetje brainstormen. Wie is er aan? Voor wat zit daar kondre? Of naar een red Suriname of naar soort Suriname. Maar houten wordt een soort brainstorm. Hoe te kan besluit naar de pakira. Ja? Dus we zitten kom. En dan kunnen we daar weekenden komen slapen. We kan schweep zo. Met die kwam je gotro dape. Ja? Dat koluko. Meester krijgt ook chupa. Anomitakia. Alfredo. Hobby? Ben Benji? Ben een mooi takje jongen met Jezus. Je bent me hoor met de. Ja, maak pote. Maar dan onverantwoord toe. Ja? Dus. Mensen. Blijven jullie deze regering volgen. No onderschat. Januari ik kom. Lukken de verhogingen. Maar lukken ook toe. Zijn regering ik doe. Lukken ook toe. Zijn EBS ook doe. Mitakenkba. Isabi. Mitakenkba. Taki. Umuse volg. Mi life jongen. Dadelijk me belly. Ay. Mitakenkba. Taki. Op check en EBS na verhoog. En de verhoging, dat wordt ook de kapitalisten de nebaka. Ai, de kapitalasten. Isabi toch? Sabi. En volgende regering is kritisch. En op vrede. Uno vrede taki. Ja? En om tap dan een wansa niet toe mensen. En dat dan een dismo tapu. Isabi. Ik zie ook in de Hunnistanen, ook bij de Kriolen, ook bij de Bosland Kriolen, ook bij de Javanen, omus tapu doe lekwa krabu, iwa baril, omus taku, Fuba spray sani san ino chi ete. Gi alama wakans. Maar sordeng. Takere lek van mi tega a directeur san dape mino sabeng. Mi tek informatie veng. Maar onze legpaarse mensen hebben het ook niet goed gedaan. Dus ulibasma.
De via peers. Zij doen qua krabu in een baril. U tapu. En mi want te gaan de maron brad af mi. Weet je. We zijn allemaal wisranang. We zijn allemaal één. Maar als we een oud denken hebben. Mina matawayer. Mina okaner. Mina saramakaner. Dan nooit. Kan de mino de tamara moro. Na nooit. Ano luk uno. Voetbal binnenland op. Ano luk nooit. Voor great you denk je op. Umustapu. Umustapu. Aba denk je voor wisranang. Daarom met tegen misschien dat mij tak over. Disi dag, dati dag, mama dag, papa dag, hindu dag, disi. Umek one day, wisranang day. Dawa herwiki langa. Regeren tekwa besluit. Wisranang day. Dawa herwiki. Dai drawa brain. Met desmago denki. Fa ukang bundle usref na wang. Want marondag na nga de disi dag na nga de dati dag. Na dat ay verdeel uno. Na dat ay verdeel uno. Isabi to. Na dat ay verdeel uno. Isabi. Patrick mi de live even. Nebari zo. Ay. Jara. Dus. Sorry mensen, met ik mijn telefoon want zijn mensen die bij me komen. Dus. Stap wansani. Maron brad af me. Utap na nga sa makanos o kaners, matawayers para utapu yung. En ook bij de Christana. Amas na Sanaten, amas na Arya, amas na Disi, amas na Disi kasi. E go wansara nang. We fetigi wansani. Daramitaki wisranang. Daramitaki if wantak astranang nga diaspora des masagwel jaso. We hebben ze allemaal nodig. Dan wat je want change. Maar if we tang nga politiek en de politieke leiders o horen zo gescheiden, dan nooit wat meke met dede me kon 60 lezi. En toch met je assem sarana. We zijn 45 jaar onafhankelijk. En na sem fasi ude ete. Beste mensen, beste volgers. Praxeer boom. Share a bedrijf, film die, sorry. Ik weet niet zo'n bedrijf die me ede. U share a film die si. U lobus refi. Dat kan de. U kan mopo. Uit a sansa de ma potunu no. Want a president is ano e wau mara. Maar volga president is kritisch. Want de kapitalisten na watu labaria, na watu logo to samang. Kang meka mango fout. Le fami taking. Tak president. Watch out in a boto sayde. Ina trobi na nga des mafide na flobi moro. Jompo ko ina traboto. Want het gaat om Surinamers. Zij teka slag no. Zij teka pina no. En de man is bereid voor teka pina. Yushi schreef president. Smano wangwa strati ete. Ome mai proberi. Maar strana man was geduldig volk. We pina. Maar je moet ja strana volk want boonsa baka. Mensen gaan dit mo tapu. Mi hoop ik kom aan de day. If a natuur give ma krachti, ja. Want if natuur nog give ma krachti, mi no man kom. En mi hoop tak strana man, strana brana na sisa, wi strana. Ugo bondru srefi. Rokotranga. Want het wordt nog erger hoor. Ook om morgen tranga.
baka Januari, Februari. Usa pichi me. Da wan guastrati, trama guastrati. Maar de lukutinari sa de danga uno. Era? Dus, broeders, followers, lobby, sweetie, prettig weekend. Nog bedankt. De man zei, lukumi zei, volg me. O share video die zie, zoveel mogelijk. En denk je in een weekend. Voorzichtig naar a corona. Afstand. Ja. En lobby. Ciao, ciao. Lobby sana nga brada. Buitenlandse volgers, sorry hoor. Nog een fijne avond. Of prettig weekend. Lobby.